Ismar. En wij hebben een man in de studio van wie wij in ieder geval fan zijn. En wij niet alleen, want hij gaat lekker. Is pas 22 jaar oud, maar zijn Show Me Love was onder andere een hele grote hit. Bijvoorbeeld in Engeland. En is daarmee na Martin Garrix en Oliver Heldens degene die het hardst ging in de dancewereld de afgelopen tijd. En dus, een eer dat hij hier is, want hij mag belachelijk veel nieuwe muziek laten horen. Mag ik een groot applaus voor Sam Veen! Leuk om weer te zijn. Ja, goedenavond. Ja, dankjewel. Hoe is het leven? Goed, heel druk eigenlijk. Ik heb net dus inderdaad een nieuw album, /EP, afgerond. Superveel aan toeren geweest, India geweest, Australië geweest. En nu even terug in Europa. Laat ik eerst even, allereerst eventjes, hoe is het met je auto? Mag ik eerst even vragen, want ik heb begrepen dat daar iets bijzonders mee aan de hand is. Ik heb toevallig gisteren een auto gekocht. Ik heb echt 2 jaar lang heb ik geen auto gehad. En heb ik echt alles met het OV gedaan. En ik was toch heel vaak gewoon aan het vliegen. Dus geen auto nodig. Het is toch wel handig om een auto te hebben om wat vaker naar mijn familie toe te gaan en zo. Dus ik heb mijn auto gekocht en toen kwam ik vandaag bij de car wash. Ik denk, laat hem even wassen. Ja. En toen zei die vent, ik was klaar met die auto. Hij zei, van wie is die auto geweest? Ik zeg, zo, ja, hij is kogelvrij. Hij is, hij is bulletproof, zeg maar. Dus ik heb geen idee. Ik heb hem via mijn oom gekocht. Dus, heb jij vijanden of zo? Ik heb hem niet expres zo gekocht, maar ik ben in ieder geval voorbereid. Dus als mijn EP echt heel slecht gaat, dan heb ik alvast een kogelvrije auto. De oude bak van Willem Holleder of zo. Ja, wie weet. Nou ja, in ieder geval wel bijzonder om in ieder geval lekker veilig rond te rijden. Dat wel zeker. Hey, dan eventjes, ik zeg het net al kort in de intro. Je gaat lekker, EP die daar aankomt. Maar onder andere ook een grote hit gehad. Waar we het al eerder een keer hebben over gebeld. In de UK ging die heel lekker, die Show Me Love. Yes. Wat is het grootste wat er dan veranderd voor jou is de afgelopen tijd? Even kijken, ja, het is vooral heel erg druk. Nee, ik nog drukker geworden. Vooral qua toeren. Ik ben september hele maand weg geweest in Amerika en Canada. Ik heb oktober natuurlijk ADE gehad en ook ik ben naar China geweest. Ik heb in november Brazilië gedaan. Ik kom dus net terug uit India. Eerste keer gedraaid op Sunburn, het grootste festival van Azië. Pak je rust nog wel een beetje, of niet? Wat zeg je? Pak je rust nog wel een beetje? Nou ja, nu dus wel. En dan word ik meteen ziek, dus misschien word je een beetje aan de stem. Ik heb nu de hele tijd, de komende 2 maanden, Europa boekingen. Dus dan is het gewoon in het weekend, is het even 2, 3, misschien 4 boekingen. Maar door de week kan ik dan wel gewoon mijn rust pakken, studio doen en dat soort dingen. Maar dan is het echt zo voor degene die dat allemaal niet begrijpen. Ja, je gaat dus in het weekend toeren en dan door de week zit je echt aan het nieuwe werk te werken en ook gewoon door te knallen. Ja, tenminste, ik moet dat een beetje scheiden. Ik kan niet aan de ene kant uit de club komen en dan de volgende dag super gefocust zijn aan mijn muziek. Ik moet wel even een paar dagen hebben om daar echt... Wanneer werk jij het lekkerst aan tracks? Is dat 's ochtends? Is dat 's avonds? Is dat... Tijd van de dag maakt me eigenlijk niet zoveel uit, maar ik moet wel even in die flow komen. En dan kom je in die flow en dan komt er een EP aan binnenkort met een aantal, wat ik heb begrepen, compleet nieuwe nummers. Yes. Een hele andere stijl. Ja, ik had er zoveel muziek op een gegeven moment liggen dat ik eigenlijk die niet allemaal als single kon gaan doen. Daar was ik volgend jaar nog steeds bezig. Dus toen kwam mijn label eigenlijk met het idee van, hey, laten we gewoon een EP doen. Dus met 1 single, Been a While, die komt 5 februari komt die uit als spin-in. En een maandje later komt de rest van de EP en samen wordt het de Been a While EP met 6 nummers, als het goed is in totaal. Maar ik heb begrepen dat jij ook echt met songwriters bent gaan zitten en het gewoon helemaal anders bent gaan aanpakken. Ja, het zijn echt liedjes. Ik ga dadelijk een heel groot deel van de EP draaien en ze te horen. Het is dansbaar, maar het zijn ook wel een beetje radionummertjes. En dan ga je met singer-songwriters zitten, schrijvers. En ik heb gewoon bij elk nummer gekeken, wat voor stem past die bij? Ik ga met beroemde mensen samenwerken. Nee, ik wil echt een stem hebben die bij de nummer past. En zo is dat een beetje. Had je dat ook nog invloed over waarover de teksten bijvoorbeeld over gingen en dat soort dingen? Kijk, een gedeelte van die nummers, wil de zanger echt de tekst zelf schrijven. Ja. En een gedeelte van die nummers, dan zit je echt met de schrijver in de studio en dan ga je gewoon lijntje voor lijntje ga je het schrijven. Maar dan zeg jij bijvoorbeeld van, ik heb een track gemaakt, ik voel er een beetje liefde bij, ik voel een beetje dit erbij. Wat zeg je dan bijvoorbeeld? Ik denk dat je uiteindelijk samen een soort van gevoel krijgt bij die plaat. Of bij een plaat. En dan ga je inderdaad zin voor zin ga je hem gewoon schrijven. En dan is het een soort van collaboration, een soort samenwerking. Grappig. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd zo meteen. Onder andere ook eventjes 2016 voor jou zat ik ook eventjes op een rijtje te bekijken. Coachella, Ultra, Miami. Jij gaat geloof ik heel Europa af. Waar kijk je nou het meest naar uit? Coachella is heel vet. Snap ik wel. Toevallig 2 weken geleden aan mogen kondigen. En dat was echt heel erg cool om te mogen doen. Super groot festival natuurlijk. Eigenlijk waar ieder artiest wel een keer wil staan in zijn leven. Ultra ook eigenlijk volgens mij diezelfde week dat bevestigd werd. Dus dat was wel een leuke week. Moet je niet ziek worden dan, hè? Nee, of gewoon draaien. En gewoon ziek draaien. We hebben Sam Veld hier in de studio en ik wil eigenlijk heel graag nieuw werk van je horen. Sure. Dus ik ga graag om naar de DJ-boot te gaan. Ja, en nu is het tijd om los te gaan. Genoeg geluld, we willen naar een setje toe. Hier check je het setje. Ga lekker los, klik erop, hier ga naar het setje toe. Wil je meer setjes zien? Dat kan, dat ben je van ons gewend. Hier staan alle setjes die we hebben gehad. Ondertussen altijd even een duimpje omhoog geven en hier abonneren.